2 keer per jaar worden de Fairtrade handjes uitgereikt. Welkom. Met de Fairtrade Week in het vooruitzicht mochten er donderdagmiddag 3 nieuwe bedrijven deze handjes in ontvangst nemen. En er staan een paar handjes. En ik kijk ook in de etalage. En ik moet ze ook gaan tellen nog, geloof ik. Jij moet ze straks tellen, Jan. Maar het gezegde zegt van vele handen maken licht werk. Hè? En misschien de doelstelling van Fairtrade. Ja. Des te meer handen we krijgen, des te meer handjes we krijgen. Ja. We hebben vandaag aan Truus Jenner van Azië in de Wok, een kookstudio, uitgereikt. Aan Paul van Liepzig, die in Venray Puro Koffie promoot en Puro Koffie en thee. En Emiel Beerkens, die binnen zijn bedrijf Fairtrade koffie en thee schenkt. De toevoeging van deze 3 bedrijven is een klein stapje naar het doel dat het Fairtrade-platform uiteindelijk hoopt te bereiken. Ja, eigenlijk zou heel Venray Fairtrade moeten zijn, maar goed, dat is die hoop dat we toch ieder jaar een 10, 15 ondernemers vinden die of Fairtrade verkopen of gebruiken. En zo gaan we rustig door. Inmiddels zijn er al veel bedrijven Fairtrade in de gemeente. Piet Kroft legt uit waarom dit zo belangrijk is. Als je hier producten koopt, probeer een eerlijke product te verkopen, zodat degene die het ontwikkelt, dus de boer ergens in een ontwikkelingsland, een eerlijk loon krijgt, zodat hij zelf zijn broek op kan houden. En dat is een van de dingen wat nu heel belangrijk is. Als we willen dat mensen in eigen land blijven en niet vluchten, of voor de economische vluchtelingen, dan moeten ze een mogelijkheid van bestaan hebben. En Fairtrade is daar een van de hulpmiddelen bij. En ook voor de centrumbezoeker valt daar iets te winnen. Wie weet hoeveel handjes er de afgelopen jaren zijn uitgereikt door de burgemeester en wethouders, kan een verrassingspakket winnen. Fairtrade uiteraard. Ik ben een groot optimist. Ik schrijf 100 schrijf ik op dan. Dus, Jij mag alles opschrijven, Jan.